Fijn dat je kijkt naar de zomertour van Omroep Zeeland. We zijn vandaag in Zierikzee. En naast mij staat Anja uit Cereskerken. Ja. En dan denk ik dat dat Cereskerken op Schouwen-Duiveland is. Dat klopt, Ja? zeker. Geboren en getogen? Geboren en getogen. Ik ben geboren hier in Zierikzee. Hier achter in de oude Cornelia van vroeger. En opgegroeid in Kerkwerven. En later ben ik getrouwd en toen ben ik in Cereskerken gaan wonen. Woon ik alweer 37 jaar. En steeds op hetzelfde eiland. Steeds op hetzelfde eiland. Ja. Een leuke plaats om te wonen? Ja, zeker. Ja. Is dat nou niet verwarrend dat er 2 zijn? Altijd nog. Ja? Ja. Met de post? Met de post, met couriers, met van alles. Heb je het wel eens gehad dat er visite zou komen die in de verkeerde plaats stond? Nee, visite niet. Maar ja, iets wat geleverd wordt. Of dan zitten ze bij ons op Cereskerken, zijn ze rondjes aan het draaien met een grote vrachtauto. En dan blijkt toch dat ze op het andere Dat Cereskerken zou Valcheren moeten zijn, ja, ja. Wat doe jij in het dagelijks leven? Ik ben beheerder van het dorpshuis in Cereskerken. Een druk dorpshuis? Op zich wel. Ja, want Ja. wat is er Ja. allemaal te doen? Ja, voor ouderen ook veel. Tafel in de buurt, gym en koersbal. We hebben een hele actieve dorpsraad. En die organiseren van alles. Dus een belangrijke plek in het dorp. Zeker. Zeker. En dan steek jij daar heel veel uren in. Daar steek ik best wel wat uurtjes in. Maar ja, ik vind het ontzettend leuk om te doen. Doe het nou weer Maar de familie 8 weet jaar. jou altijd te vinden. Ja, als ik niet thuis ben, dan ben ik in het dorpshuis. En speel jij wel eens spelletjes? Ja, en vooral ook doe ik spelletjes mee op televisie. Van die quizzen en raadspelletjes. En, Oké, ja, er zitten nu ook een heleboel mensen met jou mee te doen. Ja, ik weet het, want ik doe dat zelf ook. Dus we gaan kijken hoe jij het ervan Ja. afbrengt. Je krijgt zo meteen 20 seconden de tijd om alle plaatjes in je op te nemen. Ja. Daarna draaien we de bordjes terug. En dan is het aan jou de taak om goede combinaties bij elkaar Ja. te vinden. Ik ga mijn Als dat best lukt, krijg je 10 punten. Heb je een foutje, dan gaan er 5 af. Maar als je het goed hebt, dan krijg je daarna nog een vraag over Zeeland. Oké. Hoe is het met je kennis van Zeeland? Ik denk wel goed. Ja? Maar, Nou, als je een goed antwoord geeft, dan krijg je er 40 punten bij. zo. Dus dat tikt lekker aan. Ja, Zullen we er maar gewoon aan beginnen? ga maar gewoon Ja? beginnen. Geen zenuwen? Valt mee. Valt mee. Ja hoor. Ja, want thuis op de bank is het altijd makkelijker. hè? Heel anders. Zeker. Oké. Nou, heel veel succes. En dan Dankjewel. start jouw tijd nu. Dankjewel. En dan zie je natuurlijk dat alle plaatjes voor bepaalde categorieën staan. Ja. Aardrijkskunde, geschiedenis, het vraagteken voor algemeen. Ja, en die 20 seconden, dat lijken er maar 3, hè? Laten we snel beginnen. Welke bordjes wil jij omdraaien? 1 en 2. De eerste 10 punten zijn binnen, dus je kunt al een beetje gerust staan. Een sportvraag. Niels en Erwin Messu, die deden ooit mee aan de alternatieve Elfstedentocht. Wie won er toen? Was dat A, Erwin, of B, Niels, of wonnen ze allebei? Oh. Ja, ik denk B. Jij denkt B? Oh. Nee, ze gingen allebei tegelijk de Oké. finish over. Oké. Oh. Dat nog. 5 en 6. 5 en 6. 2 keer de uil, 10 punten erbij. Een vraag over de wetenschap en natuur. Waarom heeft het heggengebied Arnhemuiden zijn vooroorlogse karakter behouden? Is dat A, omdat er geen herverkaveling is geweest? Of omdat er geen inundatie is geweest? Of is het allebei, A en B? Ik denk dat er geen herverkaveling is geweest. Ik weet het echt niet. Dat Ik is weet er het inderdaad niet, maar er Ik is weet ook het niet, geen ja. inundatie geweest. Strikvraagjes. Ja, het is een strikvraag. Vraagjes. 7 en 13. Dansende mensen. Ja. Categorie amusement, 10 punten erbij. Welke stad in Zeeland staat bekend om het jaarlijks festival Film by the Sea? Is dat A, Middelburg? Of is dat filmfestival in Terneuzen? Of is dat in Vlissingen? C. En jij staat al zo te schudden, ja. 40 punten levert het je op. Oh, nou wordt het moeilijk. 11 en 14. 11 en 14.
Onthoud die ook meteen Ja, weer, hè? ja. 14 en 12. Ja, 10 punten erbij. Kunst en cultuur. Wat is geen typisch Zeeuwse traditie? A, het gaaischieten. B, de stro. Of C, het wijversjouwen. Wat doen we hier niet? C. Ja, wijversjouwen, dus maar goed ook, hè? Nooit van gehoord. Nee. En de stro, ja, dat is natuurlijk Ja. van jouw eiland, Nee, hè? ja, Ja. Mijn dochter doet altijd mee. 15 en 10. 15 en 10. 15 en 11. Ja, 2 keer het kaartje van Zeeland. Dat is een aardrijkskundevraag. Waar staat het gemeentehuis van de gemeente Sluis? Oh, Staat dat A, in Katzand? Of staat dat in Oostburg? Of staat dat in Aardenburg? C. Nee, daar staat wel een gemeentehuis Ja. van toen het nog gemeente Aardenburg Oh. was. Maar het is in Oostburg. Ik wist het ook niet hoor. 3 De koekenpan? en 16. Vraagteken. 16 en 9. Ja, categorie algemeen. Hoe heet het televisieprogramma van Omroep Zeeland met het nieuws van de hele week? Is dat Zeeland Nu? Is dat B, Zeeland de Week? Of is dat Zeeland Komt Thuis? Dat is B. En dat zeg je zo, ja, Ja. dat ben je heel zeker. Ja, het is ook goed. Ja. Kijk je er wel eens naar? Ja. Ja? 3 De en koekenpan? 17. Ja, categorie culinair. Waar groeit in Zeeland het meeste fruit? Is dat A in Zeeuws-Vlaanderen of B op Walcheren? Of is dat op Zuid-Beveland? Dat is C. Ja, daar zijn heel veel boomgaarden. Heel veel appels, heel veel peren, heel veel blauwe bessen. In de zak. In de zak, inderdaad. Nou, je tussenstand is 215 Oh. punten, dus je gaat goed. Ja. 8. De 18. boerin. 18 en 4. Ja, taal is Zeeuwse dialecten. Wat betekent subiet? Is dat zo dadelijk? Of onmiddellijk? Oh. Of zeker? Ik doe het subiet. B. Dat zou je denken, hè? Nee, het is zo meteen. Dus eigenlijk net na onmiddellijk. Toch de drek. Nou ja, dit kan en niet 10. misgaan, hè? 8 en 10. De Zeeuwse boerin. En de klok tikt, maar ik kan nog net de vraag Ja? stellen. Wat is een klinket? Is dat A, een klein deurtje in een schuur? Of is dat een schroevendraaier? Of is een klinket een kleine deurklink? Nee, een A. Een klein deurtje in een schuur. En dan gaat het vooral over de boerenschuren, hè? Ja. Ja. 40 punten nog erbij. Zo. Heel goed gedaan. Zo. 270 punten. Ja. Ben je tevreden? Ja, heel Ja? tevreden. Kijk, nou, kun je lachend naar huis, Ja. lachend naar Siruskerken op nog Schouwen-Duiveland. Dit was de zomertour en graag tot de volgende. En dan heb ik voor jou nog, Heel leuk. die kun je meenemen als je naar het strand gaat. Ja, of als je in de bijvoorbeeld. tuin wil liggen. Misschien in het dorpshuis. Nou, wie weet. Heel veel plezier ermee. Dankjewel. En wanneer is je volgende dag in het dorpshuis? Vanavond.